In de bibliotheek in Os was donderdagmiddag een regionale beurs voor mensen met een leesbeperking. En dan gaat het om mensen met een verminderd gezichtsvermogen, dyslexie of laaggeletterden. Ook partners, familieleden en mensen die op dit terrein werkzaam zijn, konden op de beurs terecht. Speciale gast was schrijfster Monique van Roosmalen. Zij schreef een roman die voor een deel geïnspireerd is door haar eigen ervaringen in een blindeninstituut. Op de beurs waren allerlei producten te vinden die mensen kunnen helpen bij het lezen. Verder waren er lezingen over alle technische mogelijkheden die er momenteel op dit gebied zijn.